In deze video gaan we kijken naar een aantal trades die ik heb gemaakt met de nieuwe scalping strategie die ik gebruik. De strategie is goed winstgevend, maar je moet niet zomaar blind alle signalen volgen. Ik ga je dus wat meer uitleggen in deze video over de nieuwe strategie die ik gebruik, die ik ook in de vorige video volledig heb uitgelegd. Dus heb je die nog niet gezien, ga hem even checken. Ik zal hem hierboven ergens in het hoekje gooien. Kun je die video gaan bekijken. In deze video dus trades bespreken. Ik ga je wat winsten laten zien en daarnaast ook een winnaar van de Bybit actie van het verdubbelen van het account bekendmaken. Dus dat gezegd hebbende, als je er zin in hebt, blijf lekker kijken en dan zie ik je terug naar de intro. Hey topper, tof dat je kijkt naar weer een nieuwe video. Mijn naam is Corné en als je nieuw bent op dit kanaal, allereerst natuurlijk, welkom op dit kanaal. Ik deel je alles omtrent cryptocurrencies, NFT's, trading, alles wat hierbij komt kijken. Dus mocht je dat nou interessant vinden, cryptocurrency, traden, hier geld mee verdienen, meer over willen leren, overweeg dan even om op die rode abonneerknop onder deze video te klikken. Waardeer ik altijd enorm. En like de video even. Goed, ik wil deze video even beginnen met de winnaar van de winactie, Bybit. Ik mag elke week iemands account op Bybit verdubbelen. Hoe kan je daarbij meedoen? Via mijn referral link, die staat onder de video, een account aanmaken bij Bybit. 1 trade plaatsen en je user ID in de comments plaatsen onder de video. Geldt ook weer voor deze video, dus als je de winnaar niet bent, dit keer niet getreurd, kan dus elke week zo zijn dat je wel een keer de winnaar gaat worden. Goed, de winnaar van de vorige week is Dolf Weerwolf geworden. Zoals je hier ziet, ik heb deze gewoon geel random uit de comments gekozen, reactie geplaatst, use ID gepost en ik heb zojuist een reactie geplaatst dat hij gewonnen heeft. Het account van hem zal dus verdubbeld worden tot en met $1000. Dus heeft hij een $1000 account, wordt het $2000. Heeft hij $400 account, wordt het $800. Maar niet meer dan 1000. Dus er kan max 1000 bij je account komen. Wil je daar nu ook kans op maken? Simpel, ga naar de beschrijving, maak een account aan bij Bybit. Plaats 1 trade en plaats je user ID even in de comments van deze video. Goed, en dan wil ik gaan naar de trade strategie. En dat is uiteraard de strategie met de MACD, de EMA lijnen en de RSI erbij. Gisteren heb ik wat zitten spelen met deze strategie en ik heb daar een aantal mooie trades op gemaakt. Zoals je hier kan zien, close long, long, long en 2 keer short. €500, bijna $500, deze 150, 80, 43, 51. Dus de strategie werkt, maar het is niet zo zwart op wit als je een signaal krijgt kopen. Je moet wel wat verstand hebben van de markt en daarbij gewoon goed opletten met wat je ziet, wat bijvoorbeeld het volume doet, zijn de kopers in controle of de verkopers in controle. Dus je moet daar heel erg goed op letten. Ik zag dat al veel mensen de strategie geprobeerd hadden en met succes. De strategie werkt ook goed, maar als je hem dus wat meer gaat fine-tunen en daaraan gaat werken, zul je nog betere resultaten gaan halen. Allereerst, je ziet hier natuurlijk dat we hier een bullish of een golden crossover gehad hadden, wat betekent dat we eigenlijk gaan zoeken naar long posities. En nu kan je ook gaan zoeken naar short posities en dat zal ik je zo uitleggen. Eerste trades die je hier ziet. Je ziet hier een grote uptick hier in de MACD. En over de MACD gesproken, in de vorige video heb ik niet gemeld dat je in de inputs bij de timeframe even op 1 minuut moet zetten. Daarom ziet die er waarschijnlijk anders uit nog als die van mij. Dus doe dat even en dan krijg je hem op deze manier te zien. En alleen echt verre ticks buiten het normale eigenlijk, die zijn interessant voor je om te pakken. Zoals je hier ziet heb ik 2 lijntjes neergezet ook, dat ik een melding krijg op het moment dat die er buiten schiet. En dan ga ik gewoon kijken of het eventueel een mooie trade is. En let daarbij goed op, wat ik ook zeg dus, ik ga dan kijken of er een mooie trade aankomt. Ik ga niet direct blind instappen. Nou, wat je hier zag is dus, we braken hier uit. Heel erg veel volume. En uiteindelijk kregen we hier een bearish candle. Een zwarte candle. Je ziet dat hier een soort van resistance ook zat. Die bearish candle vliegt naar beneden toe hier. En die zit eigenlijk weer rond het punt van resistance. En op dat moment krijg je ook hier die downtick eigenlijk. Of gewoon die uitschieting. Ik zal waarschijnlijk weer het verkeerde woord zeggen. In die MACD. Wat dus een trainingssignaal geeft. Nou, je hebt dus meerdere signalen. Want je hebt een support area waar die zit. En je hebt dus die tick in die MACD. Dus dat kan wijzen op een mooie mogelijke trade. Wat ga je nog meer doen? Je gaat uiteraard kijken even naar de hogere timeframes of dit bullish of bearish is. Zoals je nu dus bijvoorbeeld kan zien, trades die ik nu zou plaatsen zouden voorlopig nog niet long zijn. We zitten hier op de 1-hour nog een stukje van de EMA-lijnen af, van de support af. Je ziet hier dus dat we ook bearish candles aan het maken zijn. Op de 4-hour zie je dat we hier bij een aardig resistance gebied zitten, waar die lijn hier staat. Dus ook hier kan het wijzen op dat we een reversal gaan maken naar beneden dus. Je ziet al dat er eerst een bearish candle is gemaakt.
Hetzelfde geldt eigenlijk voor de daily. Zit hier tegen resistance aan als in resistance van deze vorige daily candles. 13,21 EMA. En ook de weekly ziet er niet heel erg bullish uit. Dus trades die je dan nu wil gaan maken, die zijn over het algemeen, je scalpt wel, dus het zou wel kunnen, maar niet bullish op dit moment. Je ziet hier dat de prijsactie ook niet heel erg sterk is. Heel veel indecision. We zijn onder de 50 EMA gezakt. En dan wil je eigenlijk niet meer zoeken voorlopig naar long trades. Daarom wacht ik ook totdat die eventueel hier in deze supportzone en op de 200 EMA komt. En als ik dan weer zo'n mooie downtick krijg op die MACD, had ik zeker een trade gaan maken op het moment dat het ook op de hogere times wat interessanter eruit zag. Goed, voor hier was dat het geval. Dus ik heb besloten om die trade te plaatsen en die trade heeft mooi uitgepakt. Verderop kreeg ik nog een signaal. Ja, de close van deze zwarte candle. Je zag hier dus, de prijsactie werd eigenlijk een stuk minder. Ik heb wel besloten om deze trade genomen met succes. Deze was wel vrij riskant. En uiteindelijk heb ik deze ook een win gepakt. Nou, hier zie je dat we dus in één keer terugschieten. Dus we hebben een hoop bearish prijsactie en we vallen naar de 50 EMA. En ook die supportzone hier. Dus je hebt dus al twee confluence om die trade te maken en je krijgt ook nog die downtick op die MACD. Dus besloten om die trade te maken en even kijken. Het lijkt alsof ik in deze trade ben uitgestopt, dat klopt niet, want ik ben ingestapt op de close van deze candle. Dus dat was hier, deze wick was al geweest, op de close ingestapt. We zijn ietsjes naar beneden gezakt nog, net iets onder de 50 EMA. Het zag er wat slechter uit, uiteindelijk omhoog geschoten, toch die trade gemaakt. Verderop nog één. Je ziet hier dat die ticks niet heel erg enorm waren. Maar ik heb wel besloten om ze te nemen. Hier schoten we onder de 50 EMA. Gingen we dus richting die 200 EMA. En dat is een vrij goede support vaak. Als je dat in combinatie krijgt met zo'n downtick ook. Is dat een mooie mogelijkheid om een long positie te pakken. Heb ik gedaan. Die is succesvol afgesloten. Kwamen we tegen die resistance en de 50 EMA aan. Heb ik hier weer een short genomen. En uiteindelijk heb ik ook nog een short genomen. Daar ben ik direct uitgestopt geweest. Dus het was niet succesvol. Maar over het algemeen. Als je dus goed oplet. Kun je gewoon meerdere trades meepakken. Ook short eventueel. Dus als het niet per se aangegeven wordt. Maar dat is gewoon simpelweg prijsactie. En verschillende support en resistance levels. In de gaten houden. En op deze manier kun je heel mooi traden met deze methode erbij. Daarnaast check ik ook het orderboek. Dus je hebt hier het orderboek. En je kan hem ook vergroten. En wat je dan ziet is of de buyers in controle zijn. Of dat de sellers in controle zijn. Je ziet dat nu de buyers in controle zijn. Dus meer koopactie en meer kooporders dan verkooporders. Dus het is waarschijnlijk dat de prijs nu omhoog gaat. Nou, je ziet het hier ook. We schieten inderdaad omhoog. Richting weer deze supportzone zou wellicht misschien een mooie short zijn straks. En dan kijk je dus niet eens naar deze MACD, omdat we dus bullish zijn en we eigenlijk hier longposities moeten nemen. Maar je kan dus het orderboek hier goed bij gebruiken en je hebt hem hier ook daarnaast staan. Je ziet hier dus de quantity, hoeveel. Nou, nu zijn de sellers dus weer in controle, dus kans dat we weer een wick krijgen of dat die omlaag schiet. Nou, die wick is al aan het vormen en op die manier kun je dus heel erg goed het sentiment bepalen. Gaan we omhoog of gaan we naar beneden? Zitten er veel verkooporders in op een bepaald punt? Veel kooporders in op een bepaald punt? En zo kun je een beetje bepalen waar je naartoe gaat. Je ziet hier dus inderdaad die grote wick ontstaan, wat je dus uit het orderboek al kon lezen. Dus door al die orders die geplaatst worden. Nog steeds sellers in controle. Nou, nu zijn de buyers sellers weer in controle, dus het wisselt nu heel erg. Maar nog steeds zijn de sellers in controle, dus ik verwacht dat er nog ietsjes meer omlaag gaan op deze candle, wellicht naar de 50 EMA. Maar in ieder geval, zo kun je dus heel goed in de gaten houden. Dus met het orderboek en je kijkt dus naar de hogere timeframes. Dus wil je een long positie plaatsen, maar zegt eigenlijk elke timeframe, we hebben bearish candles, bearish price actie, we kunnen nog meer omlaag gaan, is het misschien niet zo slim om die trade te nemen. Dus je moet wel goed blijven nadenken. Niet telkens als je, oh, ik krijg hier een uptick of een downtick, ik neem die trade maar gewoon. Zo werkt het niet. Je moet goed blijven nadenken. Natuurlijk, het blijft traden. En op die manier kun je wel heel erg goed en winstgevend gaan traden met deze methode. Ik zit er ook aan te denken om een kleine serie te maken. Te starten met een $1000 account en dan gewoon met deze strategie op de manier zoals ik hem nu uitleg te gaan traden en daar wat video's over te maken, wat trades uit te leggen, misschien live te traden. Vind ik nog lastig hoe ik dat eventueel zou moeten documenteren voor YouTube, maar er is vast iets op te verzinnen. Laat me even weten als je dat iets is wat je tof zou vinden. Goed, voor nu zou je ook willen traden. Je kan het beste doen met deze strategie. Eigenlijk werkt het alleen maar op Bybit. Je kan meedoen met de actie door een account aan te maken op Bybit. Linkje vind je onder de video.
Je kan tot duizenden dollars bonus krijgen. Elke week kan ik iemands account dus verdubbelen. Wat moet je doen? Even een account aanmaken, één trade plaatsen, geld erop zetten, wat je verdubbeld wil hebben natuurlijk, en je user ID in de comments onder deze video plaatsen. Ik hoop dat je weer wat wijzer bent geworden door gewoon mijn insights uit deze video. Als je dit soort video's tof vindt, laat het me even weten. Hopelijk zie ik je ook weer terug in de volgende video. Bedankt voor het kijken. Adios.